Geen aan kraait ernaar, maar het edelste der dieren is de ezel. En ik, allez moi de Poitou-ezel, ben de Rolls-Royce van alle ezels. Onze kudde, of mag ik zeggen, ma famille, is van het ras Grand Noir du Berry, afkomstig uit het centrum van La Douce France, meer bepaald uit Lignières. Naturellement, ils sont noirs. Allez, hoe zegt men dat in het Vlaams? Zwart van couleur. Ze zijn gekend om een fiere uitstraling en surtout le tempérament spécial. Laat ons zeggen, parfait als gezelschapsdier voor wie nog geen ezel in huis heeft. Ik ben echter een Poitou-ezel en geef toe, de knapste van de kudde. Soms komen er visiteurs. Onze maîtresse vertelt dan over ons leven hier. Er wordt dan altijd een ezelin gemolken. Léonie is dan altijd la première. Ezelinnenmelk werkt zuiverend en bevat weinig vet. De melk bezorgt het lichaam meer vitaliteit. Er zijn in France gevallen bekend van weeskinderen die met ezelinnenmelk zijn gevoed. Men legde ze gewoon aan de uier. Rond 1900 kende men de vendeur de ezelinnenmelk, die met hun dieren door de straten van onder andere Amsterdam en Paris trokken. De stedelingen hadden zo de voor de deur gemolken verse melk à disposition. Het is een paardengedacht als u denkt dat ezels niet kunnen dromen. Cleopatra en l'impératrice Sissi namen een bad in ezelinnenmelk. Nu zie ik in mijn droom Gina Lisa in de weide genieten van mijn melk. Oh, ze gaat er met haar zakte uitzien als une pêche, een rêve in onze weide. Mais regardez, hoe is het mogelijk? Maar ze zijn weer jalouse, les filles, dat Gina in mijn melk ligt te genieten. Mon Dieu, dat arme skap schrikt zich een bult met al die ezels rond haar bad. S'il vous plaît, vergis u niet, maar dit zijn geen ezels, maar lama's. Rare schepsels als u het mij vraagt. Pas de manière. Voor het minste gevaar spuwen ze in het rond. Bah, zo vies. Mesdames et messieurs, le voici. Monsieur Baudet. Charmeur et chasseur die geen ezelin gerust kan laten. De ezel. Zelfs naar die stomme lama staat hij te balken. Typisch voor een mannelijke ezel. Nous, les filles, blijven daar zeer kalm en gedistingueerd bij. Chacun à son tour. Allez, elk zijn beurt is de règlement van de stal om met Monsieur Baudet, allez, que weet wel, om het op zijn ezels te doen. Het is vandaag Mariette die gaat faire l'amour. Gelijk altijd staan alle meisjes te lonken, maar reglement is reglement. Monsieur heeft er duidelijk veel zin in. Regarde Mariette,
ze laat die arme Monsieur Baudet eerst alle hoeken van de weide zien. En principe is dat een ezel een beetje moeite moet doen pour faire l'amour. C'est le moment suprême. Maar die ezel weet dat niet. Dan maar een schop geven. Question van een beetje te encourager. Voilà. Hij is er duidelijk helemaal klaar voor, zie ik. Amai, Mariette is precies in grote vorm vandaag. Zo balken en blazen. Nu ja, het is al een tijdje geleden dat ze van de grond was gegaan. Met zoveel concurrentie. La pauvre. Voilà, c'est fini. Schone chansons ne durent pas longtemps. En Monsieur Baudet kennende, denkt hij al aan Françoise die morgen aan de beurt is. Na al die emotion hebben we nu wel zin in een promenade. Geef toe dat na zo'n spektakel moet een ezel onze zinnen verzetten. En hebben we nood aan wat frisse lucht. Mag ik intussen eens beweren dat wij ezels de meest intelligente viervoeters zijn op deze wereld? De tweevoeters, ik bedoel de mensen, denken eerder aan het paard. Maar het zijn de ezels die geen tweemaal vallen over een steen. En wie heeft er een paard gedacht? Wie, niet de ezel, maar het paard. Voilà. Regarde. De paysan is weer aan het werk met die vreselijke machine. Enfin, het is dankzij die machine dat wij niet meer moeten werken. We hebben er genoeg voor gestaakt. Nog iets. Het was toch op een ezel dat Marie en Joseph naar Bethlehem trokken voor de bébé. En daar, buiten een os en een ezel, was er geen paard te zien. Oh là là, la vie est belle. Zale grollebollen in het malse gras. Ik zeg steeds, het zijn ezels die werken. Maar niet een Poitou-ezel die werkt niet. Die geniet van het leven. Oei, het is weer van dat. Bagarre entre les filles. Ruzie tussen de meisjes. Het zal wel weer discussie zijn of het al dan niet morgen Françoise is die een sortie doet met Monsieur Baudet. Er zijn er altijd die een beurt niet kunnen afwachten om een beurt te krijgen. Pauvre Monsieur Baudet, als ik iedereen zo eens bekijk, gaat hij overuren mogen doen, die ezel. Regarde, daar ligt ze, Madame Léonie, la médaille d'or van de kudde. En ze weet het ook, wanneer ze onbeschaamd ligt te rollen in het stof. De dag dat ik een medaille win, blijf ik gewoon wie ik ben. Maar Madame Léonie doet hier het stof opwaaien. Bah! Viens, ik zal u eens tonen waar Monsieur Baudet niet mee kan lachen. Les jeunes, de jonge mannen. Wat zijn ze knap. Oh, wat hebben we nu? Wat doen ze? Enfin, in iedere familie zit er wel één. Of twee. Of drie. Wat een zalige dag. Simplement parfait. Madame Marguerite ziet er goed uit vandaag. Spijtig dat ze zo stom is als een koe. Het is een prachtige dag. Presque parfait. Maar niet
helemaal. Perfect zou zijn als ik thuis zou kunnen zijn. Je weet wel van waar ik kom. Les Pyrénées. Duizenden toeristen, geladen als ezels, met camera en statief, zouden ons filmen. Ze zullen nog nooit zoveel ezels gezien hebben. En dan die weiden met bloemen in alle kleuren, geuren en smaken. Zet een rêvepoeren aan. Ik droom zelfs zo intens dat ik de bloemen ruik en het gras van de Pyrenee proef. Maar toch ben ik gelukkig in mijn weide. Mijn futur ziet er mooi uit. Maar niet voor die jonge mannen. Want entre nous, want kijken zwijgen, hè? Binnen een paar dagen komt de veterinair couper leur bal. Persoonlijk vind ik het jammer, maar de paysan wil maar één monsieur voor alle meisjes. Morgen is het aan Françoise met monsieur Baudet. En overmorgen? Maar dat vertel ik u later wel. Au revoir.